In 2011 neemt het tal topverdieners die het boven de balken in een warm van €193.000 zit, bota. In Friesland gaat het om 24 bestuurders uit de publieke of semi-publieke sector. De voorzitter van de Rier van Bestuur van Zorgpartners Friesland, Wan de Blauw, verdient het meest, goed €380.000. Diana Monissen van de Friesland Zorgverzekerder volgt op een tweede plek, maar goed €360.000. Opvallend is ook het hege salaris van de commissaris van de Koninginne, John Jorritsma. Het is net alleen zijn inkomen. Zijn inkomen dat is zijn salaris, dat is één part ervan. De balken en de norm gaat alleen nog goed salaris. Maar daarnaast staat de werkjouwer, liek als bij alle andere werknemers overal, ook nog andere kosten. Kosten voor pensioen, kosten voor ziektekosten, vetpremies en alles. En als die bedragen optelt, dan meest landelijk op 228.000 krijgen. Hij zit op 229.000. Dat is, krijg wat te volle. Jorritsma verdient het echt meer dan zijn collega's van andere provincies. En dat wil de inkomens van de commissarissen landelijk liksteld binnen. Hoe komt dat? Omdat in 2011 nog wat verrekeningen west had met het eerder voor. Dus in 2010 zitten we wat aan de lege kant, 2011 wat aan de hege kant. Dat had andere provincies waarschijnlijk net dien en daar toch schieten wij krijg even wat boven die oren uit. Zond 1 januari dit jaar hield er een nieuwe wet dat bestuurders in de publieke en semi-publieke sectoren net meer dan een liedje €230.000 verdienen maaien. Uiteindelijk wil het kabinet dat er net meer verdienen wordt als een minister. Dat is €144.000 in het jaar.